op de eerste training van het seizoen. We gaan een nieuwe traditie openen dit jaar. Jullie gaan allemaal voor goed geluk gezegend worden door pastoor Ian. Ja, dus jullie mogen allemaal achter elkaar gaan staan. De eerste mag hier staan en de rest achteruit. Allemaal naar van achter. Hier staat de eerste. Staan hier allemaal achter mij. Goed, ja. Laat het goed lukken, jongens. En voor mij! Oei, er nog één. Die twee moeten ook nog zegen door. Mogelijk dit jaar? Ja. Dat is niet nooit al door een verloren ziel. Daar is hij. Het is door, hè? Maar we gaan gewoon afmaken. Ik word wel goed verder. Wacht, die kan niet